Het is zo langzamerhand weer etenstijd en dit keer heb ik gekozen voor een pizza. En niet zomaar een pizza, het is de vloek van elke Italiaan. Behalve uit hun eigen streek of land zijn er ook andere pizza's te koop tegenwoordig. Natuurlijk heeft ieder land en eigen streken een eigen pizza ontwikkeld in de loop der jaren en zelfs eeuwen. Ik heb gekozen voor een Turkse pizza dit keer. En de doos is wel zo groot, hij kan amper in beeld. Het ziet er ontzettend mooi en gezellig uit. En het ruikt zelfs nog lekkerder. Ondanks deze pizza nog ingevroren is, ruik je hem nu al. U moest dus weten. 3 pizza's in 1 doos. Ja, ze kunnen het er echt in proppen. Maar het is ook maar 3 keer 150 gram diep gevroren. Bij minimaal 18 graden onder nul kan je het nog aardig lang bewaren. En de achterkant had ik al stiekem gekeken. Ik heb de doos al opengemaakt ook. Ja, dat heeft een reden. De achterkant, daar staat natuurlijk bij wat je moet doen om hem op te warmen. Je moet in ieder geval een bovenwarming hebben en een onderwarming. En daar bedoelen ze mee een circulatiegril of oven. Of je kan hem in de oven doen en nog eventjes in de grill. Is op zich niet zo heel erg nieuw, maar die staat zelfs ook bij. En dat lieg ik en bedrieg ik niet. Je kan de pizza ook oprollen. Ja, dat is natuurlijk niet nieuw, maar je kan hem ook in de friteuze doen. Ja, en dat lijkt me ook wel grappig om te doen. Doe ik nu nog niet, doe ik later wel. En wat ze ook doen, als het ontdooid is, kan je het niet meer invriezen. Ja, op zich kan je het wel doen, alleen ja, het wordt er niet lekkerder op. Goed, dat is prima zo. Ik ga de camera weer op pauze zetten en dan ga ik eens eventjes opwarmen kijken wat er van geworden is. Want dan ben ik straks weer terug. En welkom terug. Voordat ik de warme versie laat zien en ik ga proeven, laat ik nog eventjes de ingevroren versie zien. Was ik even vergeten. Dat is wel interessant. Het zit namelijk om en om in plastic. En daartussen zit zelfs nog een papiertje. Hoe zorgzaam zijn ze geweest? Heel erg. Goed, de warme versie. En ik was ook vergeten te vertellen dat het een origineel Turks recept is. En 100% halal. Ingrediënten zijn rundvlees en kip. Nou, en dit is dus het resultaat. Zonder sla, tomaat en alle dingen meer trouwens. Nou, dit is het. Heel simpel, maar ja, het ruikt enorm lekker. Wat me wel opgevallen is, ja, u ziet het zelf ook wel, het is nogal papperig. En terwijl het op de doos heel erg grof eruit ziet. Ja, klein beetje teleurstellend misschien. Maar goed, het gaat nu ook om de smaak. Hoewel, een structuur is ook belangrijk. Toch? Nou, ik rol hem maar gewoon op. Ik heb hem ongeveer 10 minuten in de oven gedaan, rond de 190 graden. Nou, je ziet het wel, het is gewoon een pizza zoals je ze bij de Turk kan kopen. Nou, eet smakelijk. Ja, erg jammer voor de, ja, het gebrek aan structuur. Maar er zit wel ontzettend veel smaak in. Een beetje zoutig, dat wel, maar dat zijn ze toch meestal.
En een klein beetje pittig. Niet te overdreven, maar gewoon normaal. Zeg maar mild. Ja, ik kan me zo voorstellen. Doe er wat sla bij. Ga ik ook later doen. En dan heb je toch een redelijke maaltijd. Sorry. Ja, is het een herhaling vatbaar? Ja, wat mij betreft wel. Er zitten tenslotte maar 3 in een verpakking. Tel uit je winst. Even vergeten wat de prijs ook weer was. Maar wil u de prijs weten? Ik heb hem gehaald bij de Lidl. En die zal niet zo heel erg duur zijn. Ik denk zo rond de... Schat ik rond de 3 euro ongeveer. Misschien zelfs nog lager. Maar koop hem eens bij een Turk. Dan ben je toch al gauw 2, 3 euro kwijt ongeveer. Goed, oké, dan krijg je er sla bij en misschien is hij dan beter of grover gevuld. Ja, ik moet wel zeggen, je hoeft je er niet voor te schamen. De smaak is goed, alleen je mist dan toch de structuur. Dat is zeer een minpuntje. Wat ik alleen nog ga doen is ooit nog een keer in de frituur. Dat ga ik proberen, maar dat is voor de volgende keer. Dit was Clayton Jealous met een pizza, Turkse pizza test. En 100% halal. Ik dank u wel voor het kijken en graag tot ziens en een fijne avond. Dag.